Moelkapkes binnen tsjinwurdich het gespreksonderwerp van de dag. Op het middelbare onderwijs litten ze de keus onder leerlingen. De meningen hierover binnen verdeeld. Zo ook op pro-dokkum. Er binnen leerlingen bij die zorgen absolute noodzaken net van in. En die zeiden van ja, het zal al hier wel, maar deze drinkbeker laat die maar om me voorbij gaan. Maar er ben ik absoluut leerlingen bij die zeiden van ja, maar ik wil hem wel graag op. Want ik ken je in mijn familie, in mijn eigen omgeving, die is kwetsbaar en die zoeken absoluut net graag besmetten willen. En dat binnen echt leerlingen die het opgegongen in de vrije ruimtes het moeilijkapje dragen. Dus wij hadden beide types leerlingen hebben hier wel eens kwaler in. Ik was er eerst een beetje over van nou helpt het wel of helpt het niet. Maar er is dus wel inderdaad een klein beetje bewezen dat het wel helpt, dat de deeltjes wel minder verspreiden. Dus ik vind wel dat het helpt. Het is wel handig, maar het is ook wel weer vervelend, want ik krijg niet zoveel adem en nou, het is ook weer niet heel verstandig, vind ik. Maar ook wel. Dus het is een beetje moeilijk, vind ik. Iedereen droeg eerst een mondkapje, maar nu is het vrijdag en niet iedereen doet het meer. Maar soms vergeet ik hem of moet ik even snel naar de wc en dan denk je er niet bij na en dan vergeet ik hem wel. Leraren hebben wat betreft het gebruik van een moelkapje een voorbeeldfunctie. Ook al is het voor de docenten ook net verplicht, we vinden wel dat we daar een soort van voorbeeldgedrag in zien laten maken. Dus ook docenten gaan in de vrije ruimtes, met name op de gongen, gaan ze een moeilijkapje op. In de klaslokalen is dat net. Dat is in de communicatie ook wel wat lastiger als je net in zijn mimiek en zijn gezichtsuitdrukking en zijn moeilijk is. Dat maakt het met het lesjaar wel heel erg lastig. Dus in de leslokalen ben ik hier moeilijkapjes voor. Maar is zo'n moelkapjeplicht te handhaven? Het is zeker te handhaven in scholen, maar dan is maar wel zeer ernstig de vraag of we op deze manier zouden we nou lesjaan blijven kennen. Misschien zullen we dan weer op een andere manier van lesjaan oerstappen moeten. Dat zullen we als docententeam er wel afrekenen moeten. Dus het is te handhaven, maar dan is maar de vraag of het op deze manier kan. Ik denk wel dat het iemands eigen keuze moet blijven van wat diegene wil. Maar ik vind wel dat je dan die 1,5 meter wel moet houden om de mensen te beschermen die wel in de risicogroep zitten. Het dragen van een moeilijkapje, dat doe je ze net eerst alleen van jezelf, maar dat doe je wellicht ook voor je naaste omgeving. En dat kan wijzen een kwetsbaar familielid of waar dan ook maar. En dat kan redenen aanwijzen om te zeggen van ik vind het dragen van een moeilijkapje wel heel erg belangrijk.